Ik denk dat wij binnen de band, maar ook iedereen wel herkent dat zuigende van de wereld heden ten dagen. Dat je alles in je gezicht gesmeten krijgt. Je hoeft je telefoon maar te openen en je wordt helemaal kapot gebombardeerd met allemaal issues, dilemma's en kwesties. Ik denk wat Dol maakt is dat wij heel goed het duisteren van doom en gothic en wave in een soort modern en liedjesachtig jasje weten te vangen. De bassist daar staat hier nog twee gitaristen zo. Precies. Naast elkaar. Ja, dat is geen probleem. Ja? En het een plek te geven en er niet mee opgekropt te blijven zitten. Duisternis en donkerte. En je daar ook niet voor af te hoeven wenden. Het omarmen en het daarom misschien wel wat behapbaarder maken of zo. Dus dan kan ik mijn versterkertje hier tussen die filmen. Ook wat voor jou fijn is. Ik denk dat onze muziek heel dynamisch en gelaagd is. Ik denk aan de ene kant catchy genoeg. Ik bedoel, we hebben het nu over Doom. Maar ik denk dat alles, dat we bij elkaar gewoon een hele brede muzieksmaak hebben. Waarbij ook gewoon veel het beste van popmuziek in naar voren komt. En een soort melting pot komt. En op een gekke manier wordt het toch herkenbaar Dol. Als je onze platen luistert, zeker met die laatste. Ik denk dat het mooie daaraan is dat je, als je het 100 keer draait, dat je nog steeds iets nieuws kan ontdekken. Dat het elke keer een soort ontdekkingsreis is. Wat hebben we het goed? Hier een drumkrukje. Ja, er wordt dan nog gezocht. Dat dacht ik wel weer. Ik denk dat het doen vooral een beetje log en lomp is, weet je wel. En misschien inderdaad wel die zware, langzame, met veel fuzz. Maar het is ook vooral een soort een gevoel. Je hele lijf wil mee daarin, weet je wel. Wil in die beweging, in dat golvende of zo. Het is ook mooi als je zo op het podium staat. Dat je een soort van verdwijnt. Gewoon heel erg in het hier en nu. Dat is het ook een beetje. Het thema van de plaat is identiteit in een heftig veranderende wereld. Ik denk dat wij binnen de band, maar ook iedereen wel herkent dat zuigende van de wereld heden ten dagen. Dat je alles in je gezicht gesmeten krijgt. Je hoeft je telefoon maar te openen en je wordt helemaal kapot gebombardeerd met allemaal issues, dilemma's en kwesties. En we zijn onszelf als mensheid heel erg aan het onderzoeken en onder de loep aan het leggen. En dat is hartstikke goed. We kunnen heel veel aan onszelf verbeteren en veranderen. Maar het doet ook wat met jou als individu. Hè? Niet jou als soort, maar ook jou als individu. Hoe verhoud jij je tot sommige kwesties waar we het nu in de wereld over hebben? Het kan heel veel invloed op je hebben. Het kan ook heel veel energie zuigen, maar je kan er ook, als je er een beetje slim mee omgaat, denk ik wel een beter persoon van worden. Hè? Als je eens nadenkt over hoe sta ik hierin en daarin. En op een persoonlijk niveau gaat het over mijn eigen identiteit die ik heel erg heb moeten zoeken en nog steeds aan het zoeken ben. The ocean fills my lungs. The twilight darkens and it's calm. The water flows in any way till the moment. Ik denk wel het mooie dat we wel in een soort luxe positie zitten... waarin we ook gewoon hele goede vrienden zijn... en elkaar ook heel vaak buiten de band omzien. En het is gewoon echt een hele fijne sfeer. Ik ken ook bands, ik ga geen namen noemen... maar waarbij dat niet zo is, dan kan ik me echt niet voorstellen... dat je inderdaad in dat busje zit in elkaars scheten... een week lang of 2 weken lang... dat je elkaar niet mag of zo. Ik denk dat dat ook voor het creatieve proces heel erg veel goeds doet. Jij happy? Oké. Ik ook. You guys ready for the next one? Hey, laten we even een duik in het 2 meter archief nemen. Ik dacht, jullie komen met Sepultura. Omdat het metal is. Ja. We zijn vrij breed georiënteerd. Maar dit komt ook dichtbij. Kijk, we hebben het net over doom en gothic. En ik denk dat deze band eigenlijk ook
die elementen heeft, maar op een hele andere manier. Die implementeren ze in een soort country jasje. Waardoor alles wat zij doen, het klinkt ergens luchtig, maar ondertussen zit er zo'n dreiging achter. En het is allemaal zo onheilspellend. Ik ben er enorm fan van. Ook weer een band die ik veel te laat heb ontdekt. Ze waren al uit elkaar toen ik ze leerde kennen. Maar gelukkig is de zanger nog steeds bezig onder een andere naam. David Eugene Edwards. Ja, die zeker. nu speelt onder de Woven Hand. Exact. Ja. Don't let your mind do all you walking. Boy, you stumble every time. That road I seen the devil stalking. Dealing only with the time. Don't let the door hit him. When the hound dog should have been him. Leave him open and leave him there. I don't care, but baby, don't look down. Keep your arm around me. Eén dingetje, we moeten nog over Killing Joke hebben en Love Like Blood. Ha. Want dat wilde hij eerst niet spelen en uiteindelijk kwam het er toch uit. Ja, meer voor jou eigenlijk. Waarom? Nou, gewoon als cadeautje aan jou. Nou, top. We hebben er misschien een beetje een doemsausje overheen gegooid. Hè? Een beetje dat trage, dat log. Want het is eigenlijk een heel up-tempo nummer. Het is in Nederland is het een pophit geweest in de jaren 80. En we hebben het veel in de bandbus gedraaid tot het punt dat we dachten... Hey, we moeten dit gaan coveren. Het is zo vet. En toen hebben we gewoon het BPM door het midden gehakt. En er gewoon misschien wel door vieren gehakt. En er gewoon een soort dol-versie van gemaakt.